Glanser du hennes konørsten, lettenje gaste kåre, vanches borses fjallvega. Cha ma hógal an na scafbai, sé ilan bigta ham, agus húla caine hacan sé cúine bhe ham rid na scafbai. Kom vi känner skafpai. Met er maar vast en maar gaan skafpai van de leernetje. Dacht je maar voor de gaan. Toen je kaartje. Kun je gewoon gelen. Rukken zo kom je aan de skafpai zijn meer jaren dat je is gehoord. Even jou zwischen de skull. Maar jij ziet de skull gewoon. Gewoon weg op je wat dingen. Klima naar je dus gezet die is toe in de skafpai ziet gaan. Charocán a gúlam nach chuinn seachad jiad am lá an ihe ó gáil am meascún, hip mi bás leis chéanós.